Ik doe al 5 jaar periodiek laat ik PSA meten. Omdat er een prostaatvergroting aan de orde was, wilde ik dat gewoon volgen. En in januari 2015 was het de zoveelste keer dat er geprikt moest worden. En toen bleek ineens dat er een vrij forse verhoging in de PSA-waarde was, naar 35,7. Dat heeft ertoe geleid dat we direct contact met de uroloog hebben gemaakt. Hij heeft onderzoek gedaan, biopsies genomen, botscans gemaakt. En het was zonder meer duidelijk dat het een kwaadaardige uitgezaaide prostaatkanker was. Niet operabel, palliatief behandelen. Daar komt het op neer. Advies, een hormoonkuur gaan volgen. Maar op mijn vraag of er geen geavanceerdere methoden waren, experimenteel wellicht nog, om die zaak wat grondiger aan te kunnen pakken, kreeg ik als antwoord dat gebleken was dat ik maar twee of drie uitzaaiingen in mijn botten had en in mijn lymfe. En dat de onderzoeken die op het gebied van combinatietherapieën gedaan zijn in Engeland en Amerika, uitwees dat bij minder uitzaaiingen dan 4 in de botten het niet zinvol was om die combinatietherapie te doen. Ik heb me daar toen bij neergelegd en ik ben gewoon het hormoonbehandelingscircuit ingegaan. Begin juni kreeg ik een telefoontje van een vriendin. Die had een interview gehoord met professor De Wit op de radio op een zaterdagmorgen. En die schetste daar een vorm van prostaatkanker waar zij van zegt dat is 2 druppels water de situatie die ik van jou gehoord heb. Nou, toen ben ik daar ingeklommen. Ik heb contact gemaakt met professor De Wit. Daar ging natuurlijk een goed gesprek aan vooraf met de behandelend arts en oncoloog, de uroloog en de oncoloog, over de zin of de onzin van een second opinion bij een andere winkel, laat ik het zo maar verwoorden. Nou, daar hebben we goed over gesproken, heb ik alle medewerking voor gekregen en ik ben die lijn ingegaan. Laten we zeggen, 20 jaar geleden was er voor de meeste kankers, als er sprake was van uitzaaiingen, was of geen behandeling beschikbaar anders dan iets in studieverband. Of er was 1-lijnbehandeling mogelijk. Maar we zijn nu in 2016. En in 2016 zie je dat bij vrijwel alle kankersoorten er 1 of 2 of soms wel 3 lijnen systeemtherapie beschikbaar zijn. Waarbij het niet altijd even makkelijk is om te zeggen wat je nou het beste als eerste lijn en wat als tweede en wat als derde lijn kunt geven. Er zijn ook steeds meer behandelingen bijgekomen die je in het bijzonder kiest op grond van bepaalde karakteristieken van de kanker bij een individuele patiënt. En ik denk dat er eigenlijk bijna niemand is in de kankergeneeskunde die dit hele veld overziet. Dus je ziet steeds meer dat dokters zich moeten specialiseren in een bepaald gebied. Bijvoorbeeld de gynaecologische oncologie of de urologische oncologie. Of je bent echt een dokter op het gebied van borstkanker. En je kunt niet alles in 1 keer doen. Ik loop ook bij mijn collega's binnen als ik een patiënt zie die net iets buiten mijn ervaringsgebied en specialisatiegebied zit. En dat maakt dat als je in een algemeen ziekenhuis bent, dan kun je een hele goede oncoloog hebben. Maar de kans is maar beperkt dat het iemand is die nou net op jouw kanker heel veel ervaring heeft. En dat maakt dat een second opinion verstandig kan zijn als je de indruk hebt of als de oncoloog ook aangeeft van nou, ik zit vooral in een ander gebied. En ik denk als patiënt dat je er ook gewoon naar moet vragen van is dit nou iets, een ziektebeeld wat u vaak behandelt of is het een ziektebeeld waar u ook niet zo heel erg vertrouwd in bent. Ik vertegenwoordig een groep patiënten die bijna allemaal lid zijn van de Prostaatkankerstichting. Dat is de grote vakbond, zoals ik dat noem, van prostaatkankerpatiënten. Als ik het heb over second opinion, dan is mijn insteek vanuit de patiënt dat de kankerpatiënt altijd geïnteresseerd is in een second opinion. Gewoon vanuit zijn nieuwsgierigheid. Hij wil overleven. Hij wil de beste informatie krijgen. Dus eigenlijk, iedere patiënt is geïnteresseerd in second opinion. Ik ken in Nederland geen gevallen waarbij patiënten misschien met heel veel moeite en inspanning hun specialist hebben duidelijk gemaakt
uit te zijn op een second opinion. En als dat dan uiteindelijk lukt, dat dan daarna ook maar iets optreedt van wrijving, irritatie bij de specialist waar die aanvankelijk was. Ik heb daar nog niet van gehoord. Ik weet wel, dat is manifest. Patiënten zijn daar bang voor. En zijn het niet de patiënten, dan zijn het wel de familieleden van patiënten. Van doe voorzichtig. Want dat is een algemeen beeld in Nederland. Ik denk dat dat wel zo is. Maar ik ken geen gevallen waarbij dat werkelijk zo gebeurt. Een patiënt die vraagt een second opinion in het algemeen. Als het over behandelingen gaat. Als hij ongerust is of hij denkt dat hij niet meer aan de eerste men ligt bij zijn specialist. Dus dat er andere middelen mogelijk zijn. En dat leest hij of uit de krant of hoort hij van collega's. Die ongerustheid, die vertaalt hij naar een second, dan wil hij graag een second opinion hebben. En ik heb net al gezegd, nou hoe hij dat inpakt, pakt hij dat in. Maar als je als patiënt toch een mening wil hebben van een ander of je wil naar een andere specialist toe, dan lukt je dat. Zeker onze groep waar ik het beste zicht op heb. Als ze naar een second opinion willen, dan krijgen ze die. Onze ervaring is dat, en als er dan een second opinion is, en die wordt gegeven op een, ik zie dat zo, op een hoger niveau, een academisch ziekenhuis, een academisch specialist, geeft toch een advies, behandelt een patiënt op een hoger niveau dan in een regionaal ziekenhuis, maar als het voorkomt, wij kennen de geschiedenis van de patiënten en dergelijke, dan leidt dat bijna altijd tot een andere behandeling. Dat komt door inzicht die we vanuit het forum hebben over de nieuwe behandelingen die er zijn, wat er in de diverse cases loopt. Dus ja, het leidt, als er een second opinion is, leidt dat vaak tot een aanpassing van de behandeling zoals die aanvankelijk is ingezet door de lokale specialist. Nou, en als we het dan hebben over prostaatkanker en we hebben het over blaaskanker, dan zie je dat er juist de afgelopen jaren heel veel beweging zit in de verschillende behandelingen. En ik denk dat er eigenlijk maar heel weinig mensen zijn op dit moment in een land, en of je het nou hebt over Nederland of Duitsland of Frankrijk, die echt midden in die materie zit. Dus een second opinion is helemaal niet verkeerd. En ik moet eerlijk zeggen, ook weer anno 2016 hebben de meeste oncologen en urologen er ook gewoon begrip voor. Omdat iedereen ook wel weet dat er zoveel beweging in het veld zit. Ik denk dat er best veel patiënten zijn die bang zijn om te vragen om een second opinion, om de arts niet voor het hoofd te willen stoten. Zorgen hebben of ze daarna nog wel even welkom zijn. En ik denk echt dat is volgens mij niet meer van deze tijd. Er zullen dokters zijn die er zo over denken. Maar een merendeel van de artsen staat er gewoon voor open. Ik weet soms dingen die nog niet algemeen bekend zijn, die nog niet gepubliceerd zijn, maar waar ik wel al toegang heb gehad tot de data. En dat kan net een finesse zijn om het beleid net iets anders uit te voeren. En als je naar je collega toe de argumenten hebt, is er eigenlijk nooit een spanning. Ja, het is een drempel die je moet nemen om daar met je behandelend arts over te praten. Want tenslotte laat je hun eventjes in de steek. Maar je vecht voor je eigen lichaam. Dat is goed gegaan. Ik heb een goed gesprek erover gehad. Ze hebben volle medewerking daarin gegeven. En uiteindelijk hebben we met elkaar de beslissing genomen. We gaan er gewoon voor. Lichamelijk zit ik goed in elkaar. Ik heb geen problemen lichamelijk. Geestelijk ben ik stabiel genoeg. Dus we gaan het gewoon doen. En dat hebben we kort gesloten met alle partijen. En dat is volmondig geaccepteerd. Sterker nog, zij volgen op afstand periodiek de ontwikkelingen die na dat chemotraject zich verder voordoen.